Hallo allemaal, wat fijn dat jullie weer verbonden zijn met de Kindernevendienst. Vandaag gaat het over de wijzen uit het oosten. Ja, weet je wel, waar 's morgens de zon opkomt? Ja, daar ginds, heel ver weg in het oosten. En daar, in het oosten, heel ver de wijde wereld in, woonden eens een paar oude wijze mannen. Die hadden veel dikke boeken gelezen, die waren wijzer en knapper dan vele andere mensen. Maar het liefst keken ze 's nachts naar de sterren. Ze zeiden, die sterren zijn zo mooi. Die heeft God gemaakt. En hij laat ze iedere nacht schijnen. God is wijzer dan alle mensen. Op een nacht zaten ze weer naar de sterren te kijken. En toen zagen ze opeens een nieuwe ster. Een ster die ze nog nooit eerder gezien hadden. Wat een mooie grote ster was dat. En wat straalde die prachtig. Het leek wel de koning van alle andere sterren. Die wijze mannen zaten er blij naar te kijken. Een nieuwe ster, zeiden ze. Weet je wat dat betekent? Dat betekent dat er ergens een kindje geboren is. En zo'n mooie ster, dat betekent vast dat het een heel rijk en voornaam kindje is. Een koningskind. En ze keken lang naar die mooie ster. En ze bleven maar praten over het koningskind. Ze dachten aan niets anders meer. En toen zei de een, weet je wat we doen? We gaan die kleine koning zoeken. En als we hem vinden, dan knielen we voor hem neer. Want zo rijk en machtig als hij later wordt, is er vast nooit een koning op aarde geweest. En dat deden ze toen. Ze gingen het kind zoeken. Ze lieten eerst hun kamelen uit de stal halen. Dat waren grote dieren, wel groter dan een paard, en daar kon je fijn op rijden. Ze namen ook cadeautjes mee voor de jonge koning. Hele mooie, dure dingen. Een kistje vol goud was er zelfs bij. En ze klommen op hun kamelen. En daar reden ze de wijde wereld in. Ze gingen de kant op waar ze 's nachts de mooie ster gezien hadden. Want daar moest die kleine koning geboren zijn. Het was een grote reis. Langs hoge bergen kwamen ze en door grote bossen. Door vreemde landen waar ze nog nooit eerder waren geweest. En nog verder gingen ze, al maar verder, tot ze in het laatst in het land van de Joden kwamen. In dat land, daar moest de jonge koning geboren zijn. Maar hoe moesten ze hem vinden? De wijzen reden het land van de Joden binnen en kwamen in Jeruzalem. Dat was de grootste stad van het land. En ze vroegen aan de mensen, waar is de koning van de Joden geboren? Wij hebben zijn ster in het oosten gezien en wij zijn gekomen om voor hem te knielen. Maar de mensen wisten het niet. De wijzen gingen de hele stad door. Ze kwamen ook bij het paleis.
Zou daar de jonge koning misschien zijn? Nee, een jonge koning was er niet, wel een oude koning. Die koning heette Herodes en dat was een heel slechte man. Koning Herodes hoorde ook van de wijzen en hij schrok ervan. Wat ze vroegen, de koning? De Joden? Zochten ze? Hm, dat ben ik, dacht Herodes, en dat wil ik blijven ook. Maar mij zoeken ze natuurlijk niet. Zou er dan nog een koning zijn? Een jonge koning die pas geboren is? Dat mag niet. Ik wil alleen de koning zijn. Herodes schrok heel erg, maar toch deed hij heel vriendelijk. Net alsof hij echt benieuwd was naar het koningskind. Vertel, zei hij, wat bedoelen jullie met die ster? En de wijze mannen vertelden. Wij houden ons bezig met de sterren, ziet u? En op een nacht stonden we weer buiten en we gingen kijken naar de sterren. En opeens zagen wij een ster, zo mooi, zo groot. Nog nooit eerder hadden wij deze ster gezien. En nog nooit eerder hadden we zo'n grote ster gezien. En we hadden meteen onze boeken geraadpleegd. En dagen achtereen hebben we gestudeerd. En toen wisten we het zeker. Deze ster is een boodschap dat er een koning geboren is. Maar waar? Dat was natuurlijk de grote vraag. Toen hebben we geluisterd naar de boodschap en we zijn op weg gegaan. En het was alsof de ster ons de weg wees. En we kwamen hier terecht. En dus is het voor ons zeker dat hier in het land een koning geboren is. De koning van de Joden. Herodes had geluisterd. Dat is een heel ingewikkelde kwestie, zegt hij. Maar wacht. Ik zal een diner voor jullie laten klaarmaken. Want ik zie dat jullie al lang niet goed gegeten hebben. En ondertussen raadpleeg ik mijn geleerden. Toen liet de slechte koning Herodes de schriftgeleerden komen. Dat waren mannen die alles van de Bijbel wisten. En hij vroeg, weten jullie ook waar de zaligmaker geboren worden zal? En hij dacht, zou de zaligmaker echt geboren zijn? Waar de mensen al zo lang op wachten? Dan moet ik ook weten waar dit kindje geboren is. Dan kan ik het doodmaken. Dat kindje mag geen koning worden. Ik wil de koning blijven. Maar dat zei hij niet hardop tegen de schriftgeleerden. Hij zei alleen, weten jullie dat? Oh ja, dat wisten ze wel. Ze zeiden in Bethlehem, koning, dat staat in de Bijbel. Mooi, zei de koning. Dank je wel. Ik zal het goed onthouden. Toen liet de koning stilletjes de wijzen bij zich roepen en hij deed heel vriendelijk. Hij vroeg, wanneer hebben jullie die ster gezien? O koning, het was al heel lang geleden, zeiden ze, toen wij nog in ons verre land waren. En nu zoeken wij al zo lang naar de jonge koning, maar wij kunnen hem niet vinden. Dan zal ik jullie wel helpen, zei de koning. In Bethlehem, daar is hij misschien. Ga maar gauw naar hem toe en zoek maar goed. En als je hem gevonden hebt, dan moet je mij vertellen hoor. Dan wil ik ook komen en voor hem knielen, die leugenaar. Dan wil ik ook voor hem knielen, zei hij. Hij wilde helemaal niet knielen. Hij wilde het kind vermoorden. Maar de wijzen wisten het niet, dat de koning zo slecht was. Ze gingen dadelijk op weg naar Bethlehem. Het was avond, de zon was al onder. De sterren begonnen te schijnen. De wijzen reden verder. En opeens, wat zagen ze daar? De ster! Wat waren ze blij! Diezelfde mooie grote ster, die zij ook in het oosten gezien hadden, stond weer aan de hemel. En hij wees hen de weg naar Bethlehem. Ze reden die ster maar achterna. En waar die bleef staan, stapten ze af. Toen stonden ze voor een klein huisje en daar gingen de wijzen naar binnen. En wie woonden daar? Het kindje Jezus, met Maria en Jozef. Het leek maar een heel gewoon kindje, maar de wijzen wisten het wel, dat het geen gewoon kindje was. Het was de jonge koning, die ze al zo lang gezocht hadden, die eens de rijkste en machtigste koning van de hele wereld zou zijn. Ze knielden eerbiedig voor hem neer.
O koning Jezus, zeiden ze, wat zijn we blij dat we u gevonden hebben. En ze haalden hun cadeautjes en legden die voor hem neer. Een kistje vol goud, een kruik vol wierook en een doos vol mirre. Dat waren mooie, dure dingen. Maar de wijzen gaven het graag aan Jezus, want ze voelden zich zo gelukkig. Ze bleven die nacht in Bethlehem slapen. En toen droomden ze. Ze droomden alle drie dezelfde droom. Ze hoorden een stem die tegen hen zei: luister eens goed, je moet niet teruggaan naar koning Herodes. Dat is een slechte man en die wil het kindje kwaad doen. Die wil niet knielen. Het was de stem van God die dat zei en de wijzen luisterden goed naar die stem. Ze gingen niet naar de koning terug, maar langs een andere weg gingen ze terug naar hun land. En hun hele leven waren ze blij, omdat ze koning Jezus gevonden hadden. Laten we samen danken. Vouw je handen en sluit je ogen. Dank u, Heer, voor dit grote wonder, dat de wijzen u mochten vinden. Dat zij de mooie stem mochten zien en dat ze mochten begrijpen dat de zaligmaker geboren is. Heer, dat wij toch ook, net als de wijzen, sterren mogen zien, richtingaanwijzers naar u toe. En dat we dan ook op weg gaan en u zoeken. En Heer, dat we u mogen vinden. Heer, want dat grote geluk u te mogen kennen, dat maakt zo blij. Heer, geef ons dat alstublieft door uw almachtige Heilige Geest. Heer, niet omdat wij het verdienen, maar uit genade. Amen. Fijn dat je hebt geluisterd. Op de website kun je verwerkingen vinden. Kijk maar wat je leuk vindt om te doen. Tot zondag, dan is er weer een nieuw Bijbelverhaal. En we sluiten af met het lied: God zal met ons zijn. De wijzen gingen blij terug naar het oosten. Ze wisten: God is bij ons. En jij, ben je ook zo blij? Omdat Jezus ook jouw redder wil zijn? En als dat nog niet zo is, zoek hem dan. De wijzen uit het verre oosten konden hem vinden. God is zo groot, zo wonderlijk. Voor hem is niets onmogelijk. God zal met u zijn.